Shinky krijgt nog 100 dagen richting Sochi. Kriebelt het al wat? Nou, ik maak me nog net zo heel druk. Ik denk dat het allemaal goed komt. Wat is het doel aanst op die Olympische kwalificatietoernooi? Nou ja, het doel is zeker om je gewoon net de kwalificatie-eis van NOC en NSF binnen te halen. En natuurlijk met de relay die top 8 klassering te halen door de 12 Olympische kwalificatietoernooien. En om op elke afstand zo vol mogelijk startbewijzen te halen voor Nederland. Ja, want welke afstand was die eigenlijk op Rossi? Of is het eigenlijk die doel om die op alle afstanden te plaatsen? In principe kan ik op alle afstanden wil ik me eigenlijk wel plaatsen, maar als we met meerdere mensen binnen, dan zal het al meestal afstanden moeten laten vallen. Dus ja, dan zal ik wel 400 meter laten schutten. Maar ik ging sowieso eerst gewoon in eerste instantie voor 1500 en 1000 meter. Ja. En de relayploeg natuurlijk, want daar zit je hem. Ik wil heel dicht bij de top van de vrouw. Ja, nee, en de relay natuurlijk, dat is eigenlijk gewoon het belangrijkste wat er is. Hè. En als de relay gewoon goed gaat, dan gaat de rest ook goed. En de relay, dat is eigenlijk waar het uiteindelijk allemaal om draait. Ja, is dat echt, waar het alle om draait, is dat echt... De focus luidt dus altijd zo populair wordt, maar de focus luidt echt vooral op de relay? Ja, ik denk dat het wel helemaal. Ja. Waarom man? Ja, omdat het is echt, als je de focus even verliest, is het echt heel lastig om gewoon op die 12, om op die 12 wedstrijden bij de beste achter te komen. Hoe is met één fout te maken en dan lijst de lijst. Dus dat is echt heel belangrijk, dat je daar gewoon goed op scoort in die 12 wedstrijden. Ja, dat kan ik me voorstellen. Hoe goed ben je op dit stuit? Ik heb er geen idee van. Ik ga een relay met die jongens erin. Dus dat moeten we allemaal oorlog weer uitblikken. Best wel geblesseerd West, knibbel, als een blessure of een operatie gewoon. Hoe is dat nou mee? Ja, die knibbel gaat nou eigenlijk heel goed. Ik heb geen pine meer. Ik kan gewoon volledig met de ploeg meedraaien. En gewoon in de training ik toch net onder voor de oren jongens. Dus dat zit wel goed. Ja, pijnvrij. Ja, inderdaad. Nou, weet. Dat is mooi, hè? Dat zei je. Dan Breusma, nog 100 dagen van Sochi. Hoe ben de Olympische gevoelens bij jou op dit stuit? Nou, we zijn eigenlijk nu al heel goed en we hebben er al je zin in. Dus laat me komen. Ja, het werd natuurlijk een keer steeds maar. Het is wel zo van, laat me komen. Ja, nou, we hebben de eerste 2 wereldbekers al hand en die gingen heel goed. Ik heb eigenlijk nog nooit zo goed rijden zoals ik nu ben. En riet. En zonder Shinky winnen we al heel goed en nu is Shinky eraan bij. Dus dan ben we nog beter en dan kan het missen dat we het goed doen gaan. Er staat een nominatie van de NOC-NSF binnen, maar wat betekent het nou correct? Die nominatie heb ik nou omzet in de kwalificatie, 400 meter. En dan in principe is dan voor de normen van ISU, of van de NOC-NSF, is dan plaats voor de Olympische Spelen. Dat is dus die top 8 is het hele must. Alleen nog, nou moeten wij op de Olympische kwalificatietoernooi, de komende 2 wereldbekerwedstrijden, moeten we nog vormbehoud of voor de ISU nog veiligstellen, zeg maar. Bij de eerste 22 eindigen. Ja, dus bij de eerste 22 eindigen. Maar ja, als ik gewoon normaal riet, dan is dat prima. Dan Dat is peanuts, toch? Ja, dat komt gewoon goed. Ja. Want hoe goed ben je op het stuit? Ik denk dat ik echt een hele stap maken heb, nevens vorig jaar. Vorig jaar zie ik wat te kwakelen met mijn knibbel en wie nog wel meer dingen die wat zin zitten. En dan best heel een beetje die 4e man en dat is net slecht, maar het viel dan net helemaal goed. En ik denk dat ik dat nou helemaal niet meer ben. Ik maak het net vol in mijn ruut. Ik ben minstens zo goed als die horen. En vooral op 400 meter gaat het heel erg goed. En in de relay, ik wie nou, omdat Shinky er net wie op de wereldbekerwedstrijd, wie ik de slotrijder. Dus houden de Friese keer een beetje heeg natuurlijk. Hè? Maar dat ging heel goed. Ik koer bijna die Koreaan bijna nog verslaan de laatste 2 rondjes. Dus ik ben gewoon heel sterk. Maar het is toch wel een beetje zwaar. Hoezo? Maar dat is vallen, Erik. Ja, op een lange baan, hè? Dan ben ik net met aan. Nee, trainen, wij doen dan alweer verschillende trainingen om het lichaam steeds te prikkelen. Want als het steeds hetzelfde is, dan wordt het niet meer beter. Dus we dan doen we lange banen, ijshockey, van alles. Maar dat kennen we natuurlijk wel. Dus ik ging even echt hut samen met Schenk, terug de bocht. En toen kwam ik mijn schoenen op eerst. Toen gleed ik onderuit en ik kwam echt krek weer op een misselijk rotplakje de boarding in. Op die kont? Ja, ik vouwde er helemaal onder, helemaal dubbel tussen. En ik dacht eerst, dit weet ik net. Helemaal tintely en helemaal zeer, maar nee, het valt me. Ja, het is nou helemaal beurs en helemaal blauw en reed en alle kleuren. Maar ik denk dat het morgen wel weer op de ijs kan, dus het komt eigenlijk goed, ja? Ja, nee, ik zie die net vrij om het chantelit niet, hè? Nee, dat kan wel, ja. Hey, Shinky zei ik, het team is eigenlijk wel het belangrijkste. Veel zo dat ik zei? Ja, tuurlijk, want wij weten gewoon al hier dat we maar die ploeg
Maar de relay, daar hebben we gewoon de grootste kans om eremetaal te halen. En nou ja, daar word ik naar zoeken. En omdat we dat nou ook al jaren heel goed doen. Alleen nog, ik weet nou hoe ik nou rijd, weet ik dat ik vooral op de 400 meter leuke dingen kan doen. En als ik goed rijd, dan kan ik op de Olympische Spelen ik wel een finale halen als alles mooi zit. Dus dan, dat vind ik heel belangrijk. Alleen op de hoofdfocus loopt wel echt naar de relay. Ja. Nou, dat is wel lekker van die dan, want nou dan weer toch vooral rotje op die relay, maar ontwikkelt hij dus nou echt volle meer op de individuele? Ja, 1000 meter, 400 meter, dat ben wel echt mijn afstand. 1500 meter, ja, die rijd ik net vaak, omdat Sjenki, Niels en Freek, die rieden er constant beter op. En dat is eigenlijk net echt mijn afstand. Alleen nog de 1000 en de 400 wel. En dan de 400 is eigenlijk nog iets beter, maar ja, dat geven we richting de Olympische Spelen zien wie op die afstand rieden gaan. Maar ik ga er sowieso vanuit dat ik de 400 meter rieden ga daar. En dan misschien de 1000 nog. Succes. Dankjewel.